1. In bergbeekjes liggen de scheuren in rubberen autobanden en onderkoeling, te wachten op onze enkels. Het water dat langs de bodem stroomt raakt het vriespunt nooit en probeert door de scheurtjes in mij binnen te dringen. Ik hoop dat het eelt op mijn lichaam dun genoeg is om het water door te laten dringen, dat het water via de kiertjes in mijn botten sijpelt, tot het binnen in mijn beenmerg trekt, tot ik zwaar genoeg ben om op de bodem te blijven liggen. Twee. In onze netten zwemt alleen de dood. Uit context gerukte waterplanten en glasaalvissen. Voor eencellige organismen zijn wij een even rijke voedingsbron als vergaand hout. Drie. De jongste oevervogels hebben nog niet geleerd om de menselijke handen te vrezen. De zachte kussentjes onder de vossenpoten laten de onvolgroeide eieren uitkomen en breken. De rietnesten zijn de laatste tussenstop, voordat de rubberen band zijn oranje vacht met het menselijke asfalt laat vervlechten. 4. Wolkenvelden trekken over, maar nooit voorbij. Nu liggen er kilometers doodgereden asfalt onder mij en het is makkelijker om de vangrail te missen dan jou. 5. We hebben nog 2 uur daglicht over om gelukkig te worden.